Dit jaar ben ik over 500 huishoudens aansletten. Verleden jaar wien dat er dik 400 en in 2009 gaat het om 370 huishoudens. De toename komt vooral doordat mensen de energierekken net meer betalen kunnen. Dat verneemt ook maatschappelijk werk in Ljouwert. Daar melden haren hield iets meer huishoudens. Wat ik probeer te zeggen is, je kunt het zelf voorkomen als klant als je nu al weet dat je minder inkomen hebt. Of weet dat je baan niet meer wordt voortgezet. Dat je moet gaan kijken, hoe ga ik met mijn geld om? En moet ik een ander uitgavenspatroon leren. Dus meld je, kom vragen en dan kan je tips en trucs meekrijgen. Dan neem je ook eigen verantwoordelijkheid. Want dat willen we natuurlijk ook wel graag zien. Dat de mensen zelf hun verantwoordelijkheid nemen. Die mensen die het niet kunnen, krijgen natuurlijk extra hulp. Omdat de recessie onhoudt verwacht het Liander dat de takken op een nij meer huishoudens aansletten worden. Maatschappelijk werk wil daarom jeder maar de nutsbedrijven om de tafel. Maar het boodschap is toch, laat het net zo ver komen. Wat je vaak ziet in heel Nederland, dat las ik tenminste net ook weer, dat ze het een beetje op beloop laten en niet zo heel erg bezig zijn met hoe kan ik zorgen dat ik van mijn salaris of bijstand te krijgen eerst die vaste lasten eraf halen. En daar wachten klanten nog wel eens mee.